De Jervan Buskroot hing nog in de I just code looktoon het geschreeuw abrupt stopt op de binnenplaats van het winterpalace, onder de sneeuw die rood gekleurd was, hefte Ivan Vassilievich Grozny langzaam zijn hoofd. Zijn donkere ogen weerspiegelden de vlammen die dansten in de fakkels. De stilte die volgde was angsta aangender dan welke schreeuw ook. In de schaduwen trilden bedienden tegen de stenen muren, wettende dat ze getuige waren geweest van weer een uitbarsting van de woede die de jonge tsaar van Rusland had veranderd in de meest gevreesde man van de christenheid. Het was 1570 en Ivan de Verschrikkelijke had zojuist persoonlijk 3 boyaren geëxecuteerd die het waagden zijn gezag te betwijfelen. Maar dit was slechts een druppel in de oceaan van bloed die hij gedurende zijn 85 jaar zou verkieten. Een bestaan dat begon met beloften van grootsheid en eindigde in absolute cruel. 39 jaar eerder, toen de eerste ochtendlichten op 1514 August het Kremlin verlichten, kon niemand zich voorstellen dat de baby die werd geboren verantwoordelijk zou zijn voor het transformeren van Rusland tot zowel een angstaanjagende macht als een kerkhof van onschuldigen. Ivan Vassilievich kwam ter wereld als erfgenaam van Vassili III, kroonhertog van Moskou, in een tijd waarin Rusland nog steeds worstelde om zich volledig te bevrijden van de Mongoolse overheersing en zijn macht over de rivaliserende vorstendommen te consolideren. Zijn moeder Elena Glinskaya was een vrouw van opmerkelijke schoonheid en felle ambitie, afkomstig van Litouwers, die de groothertogen van Moskou hadden gediend, met een twijfelachtige loyaliteit. De jongen groeide op in luxe, maar ook in constante paranoia, want de machtsstrijd tussen de Russische adellijke families maakte het paleis tot een stil slagveld, waar elke glimlach een dolk kon verbergen. Toen Ivan slechts 3 jaar oud was, stierf zijn vader onder verdachte omstandigheden. Vassili III was plotseling ziek geworden, na een jachtpartij, ontwikkelde een absces op zijn been, dat zich snel door zijn lichaam verspreidde. In zijn laatste levensdagen, tussen waanbeelden door koorts, mompelde de tsaar over samenzweringen en vergiftigingen, klampte hij zich vast aan de kleine Ivan met een wanhopige kracht, terwijl hij in zijn oor fluisterde over de vijanden die het troon omringden. Elena nam de regentschap over, maar haar verbluffende schoonheid en haar buitenlandse manieren maakten haar een natuurlijk doelwit voor de boyaren, de Russische aristocratie, die in haar een kans zagen om de macht te herwinnen die verloren was gegaan. Tijdens het centraliserende bewind van Vassili, de jonge Ivan keek alles aan. Zijn kinderogen registreerden elk gefluister in de gangen, elke minachtende blik die op zijn moeder gericht was, elke keer dat de bedienden aarzelden voordat ze zijn bevelen opvolgden. Hij leerde dat onbemind gezag verloren gezag was, en dat aarzeling gelijk stond aan de dood. Elena rekeerde op haar beurt met een ijzeren vuist vermomd in zijden handschoenen. Ze executeerde politieke rivalen, verband hele families en reorganiseerde de keizerlijke administratie om nog meer gezag in handen van de troon te concentreren. Maar in 1803, toen Ivan slechts 8 jaar oud was, stierf Elena plotseling na een banket. De symptomen hevig braken, stuiptrekkingen en een lijden dat 3 dagen duurde, waren onmiskenbare tekenen van vergiftiging. De dood van Elena stortte Rusland in chaos. De boyaren, eindelijk bevrijd van de sterke hand van de regentses, begonnen een felle strijd om de controle over de jonge tsaar en via hem het rijk. De families Shawsky en Belsky wisselden elkaar af aan de macht, waarbij elk probeerde de rivalen fysiek uit te schakelen, terwijl ze Ivan als een decoratieve marionet hielden. De jonge Nieuwees leefde in een paleis waar loyaliteit werd gekocht, met goud en verraad werd betaald met bloed. Hij was getuige van samenvattende executies op de binnenplaats van zijn eigen residentie, zag mannen die hem 's morgens op handen droegen, 's avonds naar de dood worden gesleurd, en leerde dat vertrouwen op iemand anders dan zichzelf een luxe was, die toekomstige tsaren zich niet konden veroorloven.
Gedurende deze vormende jaren ontwikkelde Ivan een morbide fascinatie voor geweld. Bedienden vertelden later dat de jonge prins kleine dieren martelde, met verfijnde vreedheid, vleugels van levende vogels afscheurde en met wetenschappelijke interesse hun kwellende bewegingen observeerde. Hij verzamelde insecten, die hij in kleine houten kistjes hield, en experimenteerde met verschillende manieren om ze langzaam te doden. Toen hij 12 jaar oud was, begon Ivan zijn experimenten op mensen toe te passen. Bedienden die hem mishaagden werden tot bewusteloosheid geslagen, en bedelaars, die om aalmoezen vroegen, aan de poorten van het paleis werden gebruikt als doelwit voor zijn boogschietpraktijken. Dit alles gebeurde buiten het zicht van de boieren, die in het gedrag van de jongen slechts de natuurlijke grilligheden zagen van een verwende prins. De eerste publieke demonstratie van Ivans vreedheid vond plaats in 1503, toen hij 13 jaar oud was. Andrei Shawsky, de boier die toen de regentschap controleerde, had de jonge tsaar publiekelijk vernederd tijdens een ceremonie door hem in het bijzijn van buitenlandse gezanten de bastaard van Elena te noemen. Ivan glimlachte, knikte en leek de vernedering te accepteren met de berusting van een kind. Maar 3 dagen later werd Shawsky dood aangetroffen in zijn vertrekken, zijn lichaam verscheurd door tientallen kleine, précieuze sneden. Het moordwapen is nooit gevonden en Ivan betuigde diep verdriet over de dood van zijn lieve mentor. De andere boieren ontvingen de boodschap, kristalhelder. De jongen was volwassen geworden en hij had klauwen. Op 16-jarige leeftijd besloot Ivan dat hij klaar was om de volledige macht over te nemen. In een weelderige ceremonie in de aankomstkathedraal kroonde hij zichzelf niet alleen tot groothertog van Moskou, maar tot tsaar van heel Rusland, in titel die tot dan toe alleen de Byzantijnse keizers hadden gedragen. De ceremonie was een schouwspel van pracht, berekend om zowel onderdanen als buitenlandse vijanden te imponeren. Ivan droeg een mantel van hermelijn bezet met parels, en de kroon van Monomach, naar verluidt, een geschenk van de Byzantijnse keizer, Constantijn IX, scheen over zijn donkere haren. Maar het waren zijn ogen die de aanwezigen imponeerden, koud doordringend, al geladen met een intensiteit die volwassen mannen deed wegkijken. De eerste jaren van Ivans effectieve regering werden gekenmerkt door een indrukwekkende administratieve efficiëntie. Hij hervormde de Russische wetgeving, voerde een eerlijker belastingssysteem in en creëerde dit eerste permanente leger van het land, de streltsies, musketiers, die rechtstreeks aan de tsaar rapporteerden. Zijn militaire veroveringen waren even opmerkelijk. In 1545 veroverde hij Kazan, waarmee het laatste restant van de Mongoolse macht aan de Volga werd vernietigd. De campagne was brutaal. Ivan beval de executie van alle moslimmannen in de stad, de verkoop van de vrouwen als slavinnen en de gedwongen bekering van de kinderen tot het orthodoxe christendom. Toen de soldaten aarzelden bij de omvang van het bloedbad, greep Ivan een zwaard en onthoofde persoonlijk tientallen gevangenen. Zijn keizerlijke gewaden werden doordrenkt met bloed, terwijl hij schreeuwde dat zijn mannen zijn voorbeeld moesten volgen. De brutaliteit van de verovering van Kazan zette een patroon dat zich 4 jaar later in Astrachan herhaalde. Opnieuw beval Ivan de totale uitroeiing van de volwassen mannelijke bevolking, dit keer met sadistische verfijningen, die zelfs zijn eigen generaals te stuipen op het lijf jaagden. Gevangenen werden levend begraven met alleen hun hoofden boven de grond, om vervolgens te worden vertrapt door paarden. Anderen werden langzaam aan palen gespietst, met palen die uren deden over het volledig doorboren van het lichaam. Ivan superviseerde de executies persoonlijk, maakte aantekeningen in een klein leren notitieboekje over de effectiviteit van verschillende foltermethoden. Hij was, in zijn eigen woorden in een brief aan een monnik van het Sint-Sergius-klooster,
zichzelf aan het onderwijzen in de heilige kunst van het straffen van de vijanden van Christus. Maar het was in 1560's dat het ware demonische gezicht van Ivan volledig tevoorschijn kwam. Zijn eerste vrouw, Anastasia Romanovna, stierf plotseling op 29-jarige leeftijd, na een korte ziekte die begon met hoofdpijn en eindigde met heftige aanvallen. Ivan was oprecht verliefd op Anastasia, zij was de enige persoon ter wereld waarop hij volledig vertrouwde, de enige aanwezigheid die zijn woedeaanvallen kon kalmeren. In de 6 maanden voorafgaand aan haar dood had Ivan zich stabieler getoond, rationeler in zijn politieke beslissingen. Anastasia wist hem af te houden van zijn meest gewelddadige neigingen, fluisterend in zijn oor tijdens openbare audiënties, wanneer ze merkte dat de woede van haar man op het punt stond te exploderen. De dood van Anastasia brak iets fundamenteels in Ivans geest. Tijdens de begrafenis bleef hij 3 dagen en nachten roerloos, naast de kist zitten, zonder te eten, zonder te slapen, alleen ononderbroken gebeden, mompelend in een heese stem, die geleidelijk veranderde in dierlijke gegrom. Op de 3e dag stond hij plotseling op, keek naar de aanwezige bojaren en verklaarde dat zijn vrouw vergiftigd was. Er was geen bewijs, geen medische verklaring, alleen de absolute zekerheid van een man die zijn enige anker met de menselijkheid had verloren. In de weken die volgden, beval Ivan de arrestatie en executie van tientallen adellijke families, die hij verdacht van betrokkenheid bij de vermeende samenzwering tegen Anastasia. De executies die volgden waren geen simpele gerechtelijke moorden, het waren artistieke uitvoeringen van vreedheid. Ivan ontwierp persoonlijk elke dood om zowel het fysieke lijden als de psychologische terreur te maximaliseren. Bojaren werden gedwongen toe te kijken hoe hun families werden vermoord voordat zij zelf stierven. Kinderen werden voor hun ouders vermoord, vrouwen werden verkracht voordat ze werden geëxecuteerd en de veroordeelden zelf werden zo lang mogelijk in leven gehouden tijdens de martelingen. De tsaar ontwikkelde een bijzondere obsessie voor doodmethoden die extreme hitte betrof. Gevangenen werden levend gekookt in gigantische ketels of langzaam gebakken in speciaal daarvoor gebouwde ovens. Ivan zat op een versierde stoel op een paar meter afstand van de executies, dronk wijn terwijl hij gedetailleerde aantekeningen maakte over de reacties van zijn slachtoffers. In deze periode creëerde Ivan de oprichtina, een paramilitaire kracht van 600 man die uitsluitend aan hem rapporteerde en toestemming had om iedereen die als verrader werd beschouwd te elimineren. De oprichniki, volledig in het zwart gekleed en rijdend op zwarte paarden, droegen een hondenkop en een bezem op hun zadels, wat symbool stond voor hun missie om verraders op te sporen en Rusland van interne vijanden te zuiveren. Ivan deelde het land in tweeën, de oprichnina, onder zijn directe militaire controle, en de zemskina, waar de traditionele administratie bleef functioneren. In de praktijk betekende dit dat de helft van Rusland een uitroeiingskamp was geworden, waar iedereen beschuldigd kon worden van verraad en zonder meer geëxecuteerd kon worden. Ivans paranoia groeide exponentieel. Hij zag samenzweringen in elke schaduw, verraad in elke aarzeling, doodsbedreigingen in elke blik. Zijn vertrekken in het Kremlin werden veranderd in een fort binnen een fort, de muren werden bekleed met metalen platen, de ramen werden gereduceerd tot minuscule spleten, en hij sliep elke nacht in een ander bed, willekeurig gekozen uit tientallen identieke kamers. Ivan begon vermommingen te dragen als hij het paleis verliet, en ontwikkelde de gewoonte om zijn uiterlijk meerdere keren per week volledig te veranderen. Zijn baard scheren, zijn haar verven boeren of monnikenkleding dragen. Hij vertrouwde alleen nog maar op een steeds kleinere kring van dienaren, en zelfs die werden voortdurend onderworpen aan loyaliteitstests die vaak eindigden in de dood.
Het keizerlijke hof werd een theater van het absurde waar de realiteit werd bepaald door de gruwelijke momenten van de tsaar. Ivan promoveerde dienaren tot posities van oppermacht, alleen om ze dagen later te executeren voor ingebeelde misdaden. Hij verleende adellijke titels aan bedelaars, die hij op straat aantrof, om ze vervolgens te martelen tot de dood, wanneer ze onvermijdelijk protocolair vergissingen maakten. Tijdens banketten vermaakte Ivan zich door zijn gasten te dwingen, absurde hoeveelheden voedsel te eten tot ze overgaven, of ze te dwingen te drinken tot ze het bewustzijn verloren. Degenen die weigerden werden onmiddellijk geëxecuteerd wegens oneerbied voor de tsaar. Degenen die gehoorzaamden werden vaak de volgende dag geëxecuteerd wegens onchristelijk gedrag. In duistere geschiedenis, de vreedheid van naam van heerser. Als je deze duistere vertelling volgt over een van de meest wrede heersers uit de geschiedenis, zie je hoe elk detail dieper graaft in de menselijke psychologie en hoe absolute macht een reeds verstoorde geest kan corromperen. Dit zijn verhalen die met diepgang en historisch rigor moeten worden verteld, want ze leren ons over de gevaren van geconcentreerde macht en de psychologische mechanismen die mensen in monsters veranderen. Wil je deze fascinerende en verschrikkelijke historische verhalen blijven ontdekken, die zoveel over onze natuur en ons verleden onthullen? Abonneer je dan op het kanaal en klik op het belletje, want deze verhalen worden onderzocht en gepresenteerd op een manier die je nergens anders zult vinden, met details die je niet alleen laten zien wat er gebeurde, maar ook waarom het gebeurde en hoe het tot op de dag van vandaag doorwerkt. In 1570 Sippels richt de naam van heerser zijn woede op Novgorod, de oude handelsstad die democratische tradities in stand had gehouden, die niet verenigbaar waren met zijn groeiende absolutisme. De campagne tegen Novgorod was geen conventionele militaire operatie, het was een systematische uitroeiing, ontworpen om een cultuur en regionale identiteit volledig uit te wissen. Naam van heerser arriveerde met een leger van 15.000 oprichniki en beval onmiddellijk dat alle poorten werden verzegeld. Niemand mocht de komende 5 maanden Novgorod in of uit. Wat zich binnen de muren afspeelde gedurende deze periode, werd in gruwelijke details vastgelegd door de Duitse kroniekschrijver Heinrich von Staden, die als oprichnik diende en de gebeurtenissen persoonlijk meemaakte. Naam van heerser vestigde zijn hoofdkwartier in de kathedraal van de Heilige Sophia en ontheiligde de heilige plaats door hem te transformeren. In een folterkamer, hij beval dat alle burgers van Novgorod, mannen, vrouwen, kinderen, baby's, voor hem gebracht moesten worden voor individueel oordeel. Er waren geen specifieke beschuldigingen, geen gedefinieerde misdaden. Naam van heerser keek gewoon naar elke persoon en besliste op basis van criteria die alleen hij kende, of die persoon zou leven of sterven. De meesten stierven. De executies vonden plaats op het binnenplein van de kathedraal, en naam van heerser stond erop persoonlijk aan elke executie deel te nemen. Hij had in die tijd een bijzondere techniek van handmatige wurging ontwikkeld, die de doodstrijd met meerdere minuten verlengde. Zijn handen volgens de beschrijvingen van Von Staden waren precieze instrumenten van de dood geworden, in staat om precies de druk te berekenen die nodig was om een slachtoffer op de grens tussen leven en dood te houden. Tijdens de slachting van Novgorod bereikte de naam van heerser nieuwe hoogten van sadistische creativiteit. Hele families werden in zakken gebonden en door gaten in het ijs in de rivier de Volkhof gegooid. Kinderen werden levend gekookt voor de ogen van hun ouders. Zwangere vrouwen kregen hun baby's uit hun buik gerukt en werden gedwongen toe te kijken, hoe ze langzaam werden verminkt. Naam van heerser ontwikkelde een bijzondere obsessie voor een vorm van marteling, die hij de doodsdans noemde. Slachtoffers werden opgehangen aan metalen haken die onder hun ribben werden gestoken en dan heen en weer geslingerd, terwijl ze geleidelijk bloed verloren en het bewustzijn verloren. Hij zat op een gouden stoel, dronk warme honingwijn en observeerde de dansen met de concentratie van een geleerde die een complex manuscript bestudeert.
De Kroniekschrijver Heinrich von Staden noteerde dat naam van heerser uitgewerkte theorieën ontwikkelde over lijden en menselijke weerstand. Hij geloofde dat mensen uit verschillende sociale klassen op verschillende manieren zouden sterven en voerde systematische experimenten uit om zijn hypothesen te testen. Boeren, zo constateerde hij, stierven sneller maar schreeuwden harder. Edelen hielden langer stand tegen fysieke marteling, maar braken zieke locus makkelijker onder de druk wanneer ze gedwongen werden om toe te kijken hoe familieleden stierven. Kooplieden, ontdekte naam van heerser probeerden tot het laatste moment te onderhandelen en boden fantastische fortuinen aan in ruil voor een snelle dood. Elke ontdekking werd zorgvuldig genoteerd in een boek gebonden in mensenhout, de hout van een Novgorodse koopman die de tsaar had proberen om te kopen met een aanbod van 1000 gouden roebels. De vernietiging van Novgorod duurde 5 maanden en resulteerde in de dood van ongeveer 60.000 mensen, bijna de hele bevolking van de stad. Toen naam van heerser Novgorod in maart 1570 het uiteindelijk verliet, was de stad een stille necropool geworden. De straten lagen bezaaid met verrottende lijken, de gebouwen waren systematisch geplunderd en vervolgens in brand gestoken, en de weinige overlevenden zwierven als geesten tussen de ruïnes. Naam van heerser beval dat er metalen platen op de stadspoorten werden geplaatst met de inscriptie: hier eindigde Novgorod, hier begon het ware Rusland. Hij vernietigde niet alleen een stad, hij herschreef de nationale geschiedenis door middel van absoluut terror. Maar de paranoia van naam van heerser kende geen geografische of persoonlijke grenzen. In 1591 wifte hij zijn woede op zijn eigen zoon en erfgenaam Ivan Ivanovich. De kroonprins was een bekwame en gerespecteerde jongeman van 27 jaar geworden, kwaliteiten die zijn vader steeds meer als potentiële bedreigingen interpreteerde. De jonge Ivan had het gewaagd om enkele van de meest extreme beleidsmaatregelen van zijn vader te bekritiseren, met name de voortzetting van de oorlog in Livland, die de middelen van het Rijk uitputte en onnodig lijden veroorzaakte onder de bevolking. Tijdens een bijzonder heftig debat over militaire strategie viel de tsaar in een van zijn kenmerkende woedeaanvallen, maar deze keer was het slachtoffer geen wegwerpbaar bojaar, het was zijn eigen bloed. Wat er die novembermiddag van 1501 in het Alexandrov-paleis gebeurde, werd door verschillende getuigen vastgelegd, hoewel hun versies op specifieke details verschillen. Volgens het meest consistente verslag, afkomstig van de pauselijke secretaris, Antonio Posavino, die als diplomatiek bemiddelaar in het paleis aanwezig was, probeerde Ivan Ivanovich de groeiende woede van zijn vader te sussen door aan te bieden om persoonlijk de volgende militaire campagne te leiden. Dit aanbod, dat als een gebaar van filiale loyaliteit had moeten worden geïnterpreteerd, werd door naam van heerser opgevat als een poging om zijn militaire gezag te usurperen. De tsaar tilde zijn jezeren staf op. 2 meter lange notsbezit met metellen punten die het voortdurend bij zich droog, en bracht hem met volle kracht neer op het hoofd van zijn zoon. De slag scheurde de schedel van de kroonprins open, maar duwde hem niet ogenblikkelijk. Ivan Ivanovitch viel op zijn knieën, bloed goedstouwd en wond aan zijn slaap, en keek zijn vader aan met een uitdrukking die verrassing, pijn en een wanendige droefheid combineerde. Voor Ivan, volgens Posavino, leek de tsaar uit zijn woede te komen en de omvang van wat hij had gedaan te erkennen. Hij knielde naast zijn zoon, probeerde het bloeden te stelpen met zijn eigen handen en begon te huilen, de eerste tranen die iemand hem had zien vergieten sinds de dood van Anastasia, 21 jaar eerder. Maar het was te laat. Ivan Ivanovitch stierf 3 dagen later, razende in hoge koorts en herhaaldelijk ropend naar de vader die hem had vermoord. De dood van de erfgenaam loodde de laatste fase in van de mentale en fysieke achteruitgang van Ivan. Hij had systematisch iedereen om zich heen geëlimineerd. Vrouw, bojaren,
loyale dienaren, en nu zijn eigen zoon. De tsaar van alle Ruslanden was uiteindelijk alleen in zijn paleis fort omringd door slechts leken en bloedige herinneringen. Zijn haar, dat zwart en dik was geweest, werd binnen enkele weken volledig wit. Zijn houding, voorheen rechtop en imposant, kromde zich als die van een veel oudere man. Nog verontrustender was dat Ivan regelmatig met overleden mensen begon te praten. Dienaren vonden hem in zijn kamer, uitgebreide dialogen voeren met Anastasia, met Ivan Ivanovitch, zelfs met enkele van zijn meest opvallende slachtoffers. Het lichaam van Ivan begon ook tekenen van achteruitgang te vertonen, die verder gingen dan natuurlijke veroudering. Zijn handen, die honderden mensen hadden gewerkt, ontwikkelden een soort artrose, die ze constant in een klauwenstand hield. Mysterieuze wonden verschenen op zijn huid en weigerden te genezen, met een stinkende geur die dienaren deed overgeven wanneer ze in de buurt kwamen. Zijn tanden begonnen los te raken en uit te vallen, en zijn ademhaling werd moeizaam en sissend. Artsen die hem durfden te onderzoeken, waren het er unaniem over eens dat de tsaar aan het sterven was, hoewel niemand een specifieke oorzaak kon identificeren. Het was alsof het kwaad dat hij over de wereld had verspreid, zijn lichaam nu van binnenuit verteerde. De paranoia van Ivan bereikte volledig psychotische niveaus in zijn laatste jaren. Hij begon te geloven dat hij werd vergiftigd door zijn eigen koks, en begon alleen nog maar voedsel te eten dat hij zelf bereidde met zijn misvormde handen. Hij sliep met een dolk onder zijn kussen en werd verschillende keren per nacht wakker, schreeuwend over denkbeeldige moordenaars. Hij begon metaalmaskers te dragen tijdens publieke audienties, bewerend dat onzichtbare vijanden probeerden hem te doden met giftige dampen die door de lucht werden overgebracht. Zijn bevelen werden steeds inconsequenter en tegenstrijdiger. Hij promoveerde en executeerde dezelfde individuen verschillende keren en leek zijn eerdere beslissingen te vergeten. In maart in Ptiof was Ivan zichtbaar dicht bij de dood. Zijn lichaam was een skelet geworden bedekt met necrotische hout, en hij kon nauwelijks meer lopen zonder hulp. Maar zelfs op sterven na bleef hij executies bevelen. In zijn laatste dagen liet hij een speciale martelmachine bouwen, een soort pers die de schedel van zijn slachtoffers langzaam verbrijzelde, en stond erop om deze persoonlijk te superviseren, zelfs terwijl hij op een draagbaar werd rondgedragen. Zijn obsessie met de dood was zo absoluut geworden dat hij niet leek te kunnen bestaan zonder anderen leed te berokkenen. Op de middag van 25 speelde Ivan zaak met zijn raadgever Bogdan Belsky toen hij plotseling opstond, naar het bord keek en mompelde: "De koning is dood." Toen viel hij voorover, zijn gezicht tegen de ivoren stukken, en bewoog zich niet meer. Belsky vertelde later dat de tsaar een volledig illegale zet had gedaan, de koning naar een positie had verplaatst waar hij onvermijdelijk zou worden gevangen, enkele seconden voordat hij in elkaar zakte. Het was alsof Ivan in zijn laatste bewuste momenten eindelijk erkende dat hij het belangrijkste spel van zijn leven had verloren. De dood van Ivan werd gevolgd door 3 dagen van absolute stilte in het Kremlin. Dienaren fluisterden dat de duivel uiteindelijk zijn ziel was komen halen, maar niemand durfde zich bij het lichaam te wagen. Toen ze uiteindelijk gedwongen werden om het lichaam voor de begrafenis voor te bereiden, ontdekten ze dat het er in de dood nog angstaanjagender uitzag dan in leven. Zijn gezicht was vertrokken in een uitdrukking van eeuwige haat, zijn ogen bleven open en gericht op een onzichtbaar punt aan het plafond, en zijn handen bleven klauwen vormen, zelfs nadat de lijfstijfheid voorbij zou moeten zijn geweest. Nog verontrustender was dat getuigen melden dat het lichaam in abnormale warmte leek uit te stralen, alsof het werd verteerd door onzichtbare innerlijke vlammen. De begrafenis van Ivan was een haastige en slecht bezochte ceremonie. De meeste overlevende bojaren waren te bang om te komen, uit angst dat de aanwezigheid van de dode tsaar op de een of andere manier tot hun eigen dood zou leiden. De mensen van Moskou bleven opgesloten in hun huizen tijdens de begrafenistoet,
en de straten van de hoofdstad waren volledig verlaten toen de kist voorbij kwam. Zelfs de kerkklokken bleven stil. Priesters vertelden later dat ze weigerden de klokken te luiden, omdat ze bang waren dat het geluid de doden zou kunnen wekken. Ivan werd begraven in de kathedraal van de aartsengel Michael, naast andere Russische tsaars, maar zijn graf werd onmiddellijk verzegeld met extra stenen en omringd door orthodoxe beschermingssymbolen. In de decennia die volgden bleven er geruchten bestaan over vreemde verschijnselen in de buurt van zijn graf. Abnormaal hoge temperaturen, geluiden van gekreun onder de stenen en verschijningen van een schimmige figuur die de gangen van de kathedraal in de vroege uurtjes achtervolgde. Monniken vertelden dat ze het gebied rond het graf constant moesten zegenen en dat kaarsen ernaast spontaan doofden. Het erfgoed van Ivan oversteeg zijn fysieke dood. Hij had de aard van de macht in Rusland fundamenteel veranderd, precedent scheppend voor brutaal absolutisme dat Russische heersers eeuwenlang zou beïnvloeden. Belangrijker nog, hij had laten zien hoe een mens zichzelf volledig kan transformeren door de onbeperkte uitoefening van macht over andere mensen. Ivan begon zijn leven als een getraumatiseerd kind, maar niet fundamenteel anders dan andere kinderen. Het waren zijn ervaringen met geweld, zijn toenemende paranoia, en vooral zijn ontdekking dat hij iedereen straffeloos kon doden, die hem veranderden in het monster dat hij werd. De geschiedenis van Ivan de Verschrikkelijke is niet alleen de chroniek van een middeloze tiran, het is een casusstudie over het menselijke vermogen tot absoluut kwaad. Hij laat zien hoe trauma-vreedheid niet rechtvaardigt, hoe macht niet alleen daden, maar de ziel zelf corrumpeert, en hoe het ontbreken van morele grenzen iedereen in iets onmenselijks kan veranderen. Ivan doodde ongeveer 200.000 mensen tijdens zijn regering, maar zijn ware erfenis was de demonstratie dat het meest angstaanjagende kwaad niet voortkomt uit demonen of bovennatuurlijke krachten, maar uit de duisternis die in elk menselijk hart schuilt wanneer alle remmen los zijn. In de archieven van het Kremlin, nog steeds bewaard in speciale klauzen, worden de persoonlijke dagboeken van Ivan bewaard, waarin hij zijn ervaringen met menselijk lijden noteerde. Deze documenten, geschreven in een steeds onstabielere handschrift door de jaren heen, onthullen een geest die zich geleidelijk verloor in de obsessieve contemplatie van andermans pijn. Op de laatste pagina's, geschreven enkele maanden voor zijn dood, worden de woorden bijna onleesbaar, maar een zin wordt constant herhaald: "Wat heeft mij verlaten, dus ben ik wat geworden." Het was de laatste bekentenis van een man die veel te laat had ontdekt dat transformeren in een demon het gemis aan liefde niet vult, het verdiept het alleen maar tot een bodemloze afgrond. De waarheid over Ivan Grozny is dat hij niet als monster geboren werd, hij maakte zichzelf tot een, en dat is misschien wel de meest angstaanjagende les van allemaal, dat ieder van ons onder de juiste omstandigheden, met voldoende macht en passende rechtvaardiging, hetzelfde pad kan bewandelen. De duivelse tsaar die generaals en bedelaars haatte, was uiteindelijk diep menselijk. En dat maakt zijn verhaal niet alleen fascinerend, maar werkelijk beangstigend door de mogelijkheid dat de duisternis die Ivan Vassiliev verteerde, nog steeds sluimert, maar aanwezig is in het hart van de hele mensheid.